Piepen die toch? Hey, je ziet toch Fritske, hè? Zoom. Ik ben Fritske van Pieter Wumkes in en Henk. En van Tini van Bosje Sands in en Hai. En ik voetbal bij de Miertrek, niet bij Wittenoors. Ja, Frits, dat weten we wel allemaal, maar wat komt hier door? Ik moet van meneer Passoer het veenwater van Skloor komen zetten. Want Bert, die ging het eigenlijk toch trouwen met een Slieske? Kijk, en dat mende ik nou ook, ja. Maar die zien we al te laat. Hoe laat begint dat hier? Dat weet ik ook niet. Als moe zag, ga maar op een tijd. Dan zie je ook niet te laat. Ja, die kunnen me jaren wat aan mijn kont roesten. Ik kan hem in een drinken bij de spits. Ik zei dat ik nog net een petit ben. Wat moet jij dan doen? Ik ben Pieter van Verdellewiel van de Slechter. En ze hebben mij gevraagd voor ceremoniemeester. En hoorde wat ik er deze wil, daar ben ik van de partij. Als de muziek nou nog een stukje spelen wil, dan kunnen we gewoon beginnen. Want ik zie ze door al aankomen. Ik heet u heer al welkom op dit meer. Nou het grote besluit is gevallen om een bruiloft te houden, ga ik ook bekendmaken met de ganse familie. Daar komen ze daar. De elders van de broedegom. Karel van Koepenpiet, slechter van beroep. En getrouwd met Lies van Frenske van de Bommen. Onze Bert, die heeft vandaag het schoonste stukje vlees. Wat zeg je ervan, vrouw? Niks. Dat is goed gezegd.
Maar hier zien de elders van de broed. Jan van Vullingskuip en Hanse Truus, Keuterboer. En zijn vrouw Truus van Janssens Frans en Kleve Trina. Vandaag ook 25 jaar getrouwd. Er is gezaaid en vandaag weer trok gemaaid. Laat de boeren maar doorzen. Of nee, vrouw? Ja, het is vandaag ook Ozendag. Zo zien we weer van en bruiloft, komt en bruiloft. De getuigen van het broedspaar zullen zien. Mies van Michelzine Jan van Bokkemarie, voorman van beroep, met zijn vrouw Truus van Kokstoontje, de Noorste frietspecialist. Hij staat al op contact, zie ik. En de motor is alweer aan. Laat gaan, laat gaan. De pataten zien schel, gesneden en gebakken. We hoeven er nog een beetje zaal mee te doen. Het broedspaar zal getrouwd worden door de ambtenaar van de burgerlijke stand, subsidieer keurmeester van beroep, Jacques van de Baarstoen en van Bommetij Zinan. Als je werkers mag keuren, dan kun je ook licht hier trouwen. En vergeten we niet de sokkertantes. Tante Jet van Gesmeers Jan, niet getrouwd. En tante Ann van Blakspietjes in de Sjaak, ook nog vrij. Ik heb cadeau bij mij. Ik geef ze een schoon tafelkleed. Een wit. En van mij krijgt ze een spaarbankboekje van de post. En ook een nieuwe missaal. En dan staat hier ook nog meneer Pastoor. Pastoor Timmermans. Ja, dat ben ik. En mijn deken is van hout. En ik ben de maagd. Ja, en die is van ijzer. Een tang, zo gezegd. Maar nou, de jonglui, wordt zich vandaag in feite aal omdraait. Ons broedspaar. Bert van Aert van Heij van Mulderpiet en Lieske van Joep van Eldesbertje. Vandaag is het een dag, want vandaag gaat het beste rijden. Ook al hebben we schijn in het is. Ach mensen, ik kan er als niet meer op wachten. Dit werd voor mij. Dat is toch zo normaal, hè? Ik zou nou al willen beginnen met poelenpakken. Ho, wacht even. Als een broodje zonnehaas zit, dan zullen we de koe maar gelijk bij de heur vatten. En 3 gaan beginnen. Kunt u nog een broos, hè? Nee? Dan kunnen we dus kruis in plaat doen. Als ambtenaar constateer ik dat door het geslaag en toenadering is gekomen tussen de 2 geslaagden van Vullingskuip en Kopen Piet. Dat schijnt goed aangekaart te zien, want zo te zien hebben deze 2 geliefden het al vet met één stoom. Ook aan de families is te zien dat er hoogstwaarschijnlijk zeer zeker geen belemmeringen zien te verwachten. Hou eens. Nog eens een toe, zeg. Maar rustig aan, ja. Wat hebben we nou weer aan zijn fiets hangen? De koning van de schudden zeker zijn vogel kwijt. Ik zag dus, ook aan de families is te zien, dat er hoogstwaarschijnlijk zeer zeker geen belemmeringen zien te verwachten. En ik daar? Gij ziet geen belemmering. Maar jij ziet te laat en je telt dus niet mee. Wat te laat? Wie te laat? Ik te laat? Schijn me daar maar gauw van gedaan. De eerste, maar dan ook de allereerste, die hier beweerd was, dat was ik hier, u.
Klokslag 11 minuten over 2 stond ik heel aan te kijken. Op het tijd dus, meneer de Nederlandbare. Maar voor te trouwen hebben we ook toch niet nodig? Dan kunnen we gewoon zonder ook. Zonder mij? Oh ja. Toevallig niet, nee. Want ik heb mijn munitie nog niet verschoten. En voor deze bruiloft lever ik wel de polvers. Dan kunnen we dus nou hier gaan. Weer gaan? Nee. Van vorn af aan en gans op er niet. Als ik hem mag betalen, dan wil ik ook weten en huren wat ik voor moet betalen. Dada. Als ambtenaar constateer ik dat door het geslaag en toenadering is gekomen tussen de twee geslaagden van Vullingskuip en Koperpiet. Dat schijnt goed aangekaart te zien, want zo te zien hebben deze twee geliefden het al vet met één stoel. Ook aan de families is te zien dat er hoogstwaarschijnlijk zeer zeker geen belemmeringen zien te verwachten. Maar voordat we aan deze trouwerij toezien, heb ik nog enkele belangrijke vragen te vragen. Ik vraag dus aan de elders van de broed. Jan van Vullingskuip en Truus van Janssens Frans. Ziet het er voor of ziet het er tegen? Wat heb je erop te zeggen? Wat mij betreft is het werken al gewassen. Laat gaan die handel en hoe gauw hoe lever. Bij mij zit het al lang in kan ik kunnen kroken. Ik kreeg er toch in de schone jong beetje. Ik zie u trouwens lever komen als meneer Pastoor. Zo, de eerste voor is hem. Ik vraag nou aan de elders van de broedegom. Karel van Koperpiet en Lies van Frenske van den Bomme. Ziet het er voor of ziet het er tegen? Wat heb je erop te zeggen? Het varken hangt al op de leer. En daar hebben we het mes echt niet in laten steken. En wat zou ik zo'n schone jong vandaag potje heuken? Denk er nog niet aan. Wat zeg je ervan, vrouw? Niks. Zo te huren is een spek gepekeld en kunnen we nou schrap zetten voor de hamvroeg. Lief broedspaar. Broedegom Bert van Het van Hij van Mulderpiet. Wilde gij van het werken voor Olieske het paarsvlees gaan maken, de kooien uitbrooien, piepeursjes rijden, kamenij inmaken, mamaspek koken, zonder autobeten gedragen, as en werken. Geen men toch niet dat ik een woord zie. Om zo'n schoon vlees in de schoot te laten hangen. Dat schiet me een beetje op. Meer is vesteldag. De grootste hele wist was binnen. Nou nog de belangrijkste kant. Lief broertje, Lieske van Joep van Helders Bertje. Wilde gij voor oom Bert zien zak stoppen, de onderboksen in het bloosel zetten, de aanrecht schoonhalen, de pataten fijn schellen, het eten opdienen en niet de kiezen. Zien kreeg Steven, maar waarvan zie geslagen aflieven? Lief broertje, wat heb je daar op te zeggen? Ik kiene nog niet misschien. Met Zonnebert heb ik toch aald kien. Dit vind ik bij mij een beetje gespreid. Als ik er zelf wil lig. Zoals de wet het voorschreef, moet ik me nou wenden tot de twee getuigen. Mies van Michels in de Jan en Truus van Kokstoentje. Heb ik hier alles goed kunnen huren en verstaan? Laat gaan, want die is mij aan de nek gelaaien. En het liefst
Nou, met de vlam in de piep. Maak open de krom. Daar kunnen wij nog een slaatje uitslaan. De jongen is toch zeker een half soft ei? Nee, voor mij is hij speciaal. Alle partijen gehuurd hebbende, verkloor ik... Niks te verkloren. Je hebt mij nog niet gehuurd. En toevallig ben ik hier wel de belangrijkste partij. Betalen, dat kun je ja, dat mogen. Maar voor de rest, hou maar. Daar wil ik het betalen, ja. Daar wil ik het daar nog maar nog over hebben. Wat mij betreft is het onechte huwelijk hier en nou vertrokken. En verkloor ik als ambtenaar, het is voor mekaar. Lieske en Bert hebben mekaar. Het onechte huwelijk is hiermee, wat mij betreft, akkoord. In opdracht van Broedspaar wil ik namens Broedspaar en familie Jacques van te Baarstoen bedanken voor zijn meewerking bij deze trouwerij. En voor de rest van de dank moeten we de nu zien. Wij vragen nou een plaats te maken voor pastoor Timmermans, zodat deze zeer eerwaarde hier de hulp en de zegen van hierboven kan inroepen. Waarmee deze huwelijk minstens stand zal blijven houden wie tot het eind van de bruiloft. Lief bruidspaar, geachte familie en getuigen, vrienden en bekenden en gij allen die dit zult aanhoren en aanschouwen. In het bijzonder de ome, want van hem zullen de centen moeten komen. Beste mensen, wat gij hier voor u ziet, is niet mis. En dan bedoel ik natuurlijk dit prachtige bruidspaar. Zij zijn het vlees geworden woord. En bij het schouwen hiervan hoor ik u reeds zeggen: wat is het jammer dat het morgen Vesseldag is. Door hun jawoord hebben zij zich als het ware met een touwtje aaneengebonden. Net als een piepweursje. En ze zijn geworden tot één vlees. Zogezegd 4 handen op 1 buik. En welke buik is mij een bedreven? Doch, zij zullen er niet neven kunnen dat ik door besprenkeling met vindwater in hen de kracht zal laten instromen om dit huwelijk tot een goed einde te brengen. Dan zullen we nog maar beginnen. Marie, waar zijn de ringen? Ik kan die dingen niet vingen. Maar meneer pastoor, die heb ik voor vanmiddag zelf in de test gedaan. Meneer pastoor, in uw andere test. De maat weet nog beter dat jij bij het bestuur te zitten dan jezelf. Meneer pastoor, hier heb het schaaltje. Zoals we kaboet met bokkensmeel doen bingen, zo zegen ik deze ringen. Bruidegom, steekt gij uw vinger uit en gij bruidje, steekt deze ring aan de vinger van uw man en omgekeerd. Nee, steek ook uw vingertje uit en ontvang daaraan de ring van uw man. Juist. Dan geef ik jullie duchtig de zegen. Dan kunnen jullie er tot vanavond weer tegen. Meneer pastoor, asperges mee. Asperges? Nee.
Dan liever een goed stuk carbonade. Oh, asperges. Aangezien de ome vandaag alleen voor de trouwerij betaalt, vervallen dus de preek en ook de collecte. Het zij zo. Het huwelijk is daarmee klaar en ik ben gereed. Amen. Namens bruidspaar en familie wil ik pastoor Timmermans bedanken voor het voltooien van deze plechtigheid. En nu wil ik de patronenzoon de gelegenheid geven, zodat hij ook een keer een woord tot jullie kan richten. Eindelijk ben ik aan de beurt. Eindelijk mag ik ook eens wat zeggen, zonder onderbroken te weren. Want ik heb hier eigenlijk al die tijd voor schut gestaan. En na het gezeven van die twee hooghieren zal dat wel een hele opluchting zijn. Ik wil eerst de Dreumel met twee dingen feliciteren. Ten eerste met haar 33-jarig bestaan. En ten tweede met het feit dat de bordjes, de Dreumel 3x11, er nog altijd zien blijven hangen. Ook al hoeft de gemeente geen vergunning voor die bordjes die er al lang hangen. Vraag me wel af wie hier de baas is. De burgemeester of Jan Nabbe. De Jan Nabbe, die liet zich geen wind in de box jagen. Nee, die zag gewoon, we gaan die bordjes niet verhangen. Daar kunnen ze met 3,5 wethouder ook niks tegen doen. Dat noem ik nog eens echte horstpromotie. En daar hebben ze hier een goed oog voor. En dat is maar goed ook. Nou weer de polyklinische oogheelkunde toegeeft. En niet alleen dat. De röntgen is al toe. En prikken nog alleen op maandag. Het komt nog zoiets dat we daar nog alleen terecht kunnen en moesten laten wegen. Tenminste als je onder de 100 kilo blijft. Daarboven moeten naar cafés op Baanhof. Of naar de Bornbond als die nog niet toeziet. Schijn me door van gedaan. Waar er werken geschrapt wordt, komt het zich niet op een oor. De winkels, die zien gelukkig nog niet toe. Die gaan mij op als het niet moet. Daar kwamen ze met grof geschut aan zitten. Ramkraken dat zo krakt. Topshop, Amigo, Meulendix, Anko, Freetime. Misschien ben ik er nog wel een vergeten. Ik doch van wel. De politie, die kost ook niks aan doen. Waar ze maar bij zo'n richtige horsterboer terechtgekomen met van dat richtig boerenbloed. Die had je daar wel anders gepiept. Want die kunnen nou, hè. 2 keer op dezelfde plaats en dan er nog 1 keer tussenin. Over boren en houden gesproken. De tuinders schijnen niet al te best te boren. Want die laten de gemeente Rijndonk houden. We zullen wel denken, straks schiet het toch net als met dat tuinbouwproject achter de LTS. 4 jaar werken en investeren en dan moet je weer weg. Zou je dat op een uitrekening zien? Zou de gemeente volkstuinders de Rijndonk in cultuur willen laten brengen? Ik heb daar een nee-slogan voor.
De Rijndonk, wie tuin toch is. Misschien dat ze Peerbooms met zijn appelbuur moet Polen terughalen. Af naar Lever, geeft die grond maar aan die jongens van Klabbers. Nou, die weer geen prins geworden zie, hebben die tijd zat om door chaletjes te poten. Schijn me door van gedaan. Heb je de rondweg ook al gezien? Kom er net met de fiets vandaan. Maar dan mocht ik niet met de fiets in. En ga niet overheen. Hadden ze eerst de zand doet de Kastielse bus. En 20 meter weer kiepen ze weer op een hoep. Werkhalden noemen ze dat. Of zou je de Melderse boete daarop willen houden? Met zo'n diek ertussen zal de annexatie van de Melderse nog wel gans van de baan zien. De Melderse blieft achter de diek. Ik zeg maar zo, ook een goeie hen leert wel eens een ei in de netelen. Daarvoor zien ze nou aan deze kant van een Rissel aan het bouwen. Met van die torens waar je tussendoor moet als je erheen wilt. En van die deftige straatnamen, zoals Van Merwijk, Van Merlaar en Ter Horst. Ik heb gehoord dat onze prins Jan VI er wel een geergezinnig haas is. Die is daar bij de mensen zo bekend dat ze een straatnaam hebben willen nemen. Maar laat eens nou eens eerlijk zien. Tussen zo'n deftige namen, best toch niet in de naam als Kloetstratje. Chique buurt wel die risselt. Tenminste als ze door de weg klaar zien. Dan willen die mensen zich door wel aal in de zevende hemel. En dan willen we aal naartoe. Met de ganse Sante Kroon. Dat zongen de Wazelvoorten al op de liedjesavond. En nou zingt gans Limburg dat. Ja, wazelen kosten die al lang. Maar votten zien het nog lang niet. Toch heel ik het liever op lekker foemelen. En dan met zo'n engeltje in een hutje staan. Dat hij me beter gelegen als je de kans maar gehad heeft. Als er al de schuur in brand stiert, dan beter geen blussen meer. En zeker niet met zo'n engeltje als zo'n Lieske. Zit hij door toch ruien en bluien met een Bert. Als ik dat zeg, ben ik blij dat ik deze brulf heb mogen stoeken. Wat minder. Ik zeg maar zo, waar een vijertje geschrapt wordt, komt zich niet op een hoor. En nou gaat het dadelijk al mij naar de meerthal. En nou drinkt hij maar dat in hoe kloetst. En het bero in de stevel stiert. Zodat we merken aals tot te kijken als ze werken met de oeren vol water. Ik hoop ook dat je dat doet, want denk maar zo, het was voor de schut. Draai mal schütze, schütze, hoi, schütze, hoi, schütze, hoi, hoi, hoi. Zo, het nu hem ook een keer zijn hartje kunnen lichten. Want ten, het zoals gezegd, geef het laatste woord. Maar toch daarvoor ons een hartelijke dank. Dan wil ik nou eerst even de muziek de kans geven om een stukje te spelen. En dan daarna de opperdrummel de gelegenheid geven om een woordje tot jullie te richten.
wil ik bij deze dus het woord geven aan de opperdrummel in de persoon van burgemeester Van Zool. Die het nou de laatste paar dagen rustig aan het kunnen doen, want ons prinsen die hebben het heft deze dagen in handen genomen. Hij zal nou even de gelegenheid krijgen om een woordje tot jullie te richten. Beste ongetrouwde oom. Ik moet me een beetje tot vriend houden. Want nou ze hier op de trappen van het gemeentehuis staan, zal hij de leeghes moeten betalen. Lieve bruidegom, beste familie. Graag bied ik jullie namens de gemeenschap van Horst van het Dreumelrijk zeer graag de gelukwensen aan. Ze zijn in grote getalen hier opgekomen om te kijken naar het zilveren echtpaar, maar ook naar het nieuwe echtpaar. En we doen dat graag. We zien eigenlijk graag getrouwde paren in Horst. Die ongetrouwde mensen die zomaar op en af komen, de prins de fiets geven met de melktuten. En dan zeg je hier hou vast. En dan de spitsen noemde je dat geloof ik eens niet. Hebben mij inmiddels uitgelegd waarom dat zo heet. Een borreltje gaat drinken en dan te laat komen hier. En dan toch nog alles weten van de Rijndonk. Ja, mensen. Zijn oom, die is natuurlijk altijd heel zuinig geweest in zijn leven. En is zijn gewicht in goud waard. Dat is in ieder geval heel goed. En daarom zal ik ook maar een beetje vriendelijk tegen hem zijn. En ik zal overdenken wat hij allemaal gezegd heeft over de volkstuintjes in de Rijndonk. Volkstuinen of chaletjes, ik weet het niet. Misschien wil hij zelf het liefst een volkstuintje hebben daar. Maar de prins die hier aanwezig is en die alles heeft overzien in al deze dagen bruid en bruidegom, die moet toch wel erkennen dat er in een Dreumelrijk prachtig is om te regeren. En ik heb, toen ik het zondag uit handen heb gegeven en het morgen om 11 uur weer van hem overneem, de kans gehad om eens rond te kijken. En inderdaad, die bordjes met 3x11 erop. Ik weet eigenlijk niet waarom we daar geen vergunning voor gegeven hebben. Ik denk dat het is omdat de ambtenaren hebben gedacht 3x11. En heeft iedereen gedacht hier op het gemeentehuis hoeveel is dat? En ze zijn vergeten. En ze zijn vergeten om opdracht te geven om ze eraf te halen. Dat heeft dus niks te doen tussen Jan Ab en mij. Dat zit helemaal goed, mensen. Gert Ries is de loco-burgemeester en Jan Ab is de reserve-burgemeester. En dat laten we ook maar zo. Daar vaart Horst wel bij en Horst promotie ook. De goede raad van ongetrouwde mensen is ook iets waar we over na moeten denken. Als wij met de Risselt naar 19.000 inwoners willen, moeten we dat nou van ongetrouwde mensen hebben of moeten we dat van getrouwde mensen hebben? Ik denk dat het antwoord zich laat raden. En vorig jaar stond ik op het kiosk om het bruidspaar toe te spreken. Lucie en Hans zijn nou ook hier. En ik heb ze toen beloofd, als ze werkelijk gaan trouwen, dat ik dat zou doen. Mensen, ik doe hierbij de eerste roep. Ze gaan in het najaar trouwen en ik zal het zelf doen. En ik weet niet of het jongerenkoor dan zal zingen, maar daar moet ik misschien aan jullie eens lief over aankijken. Het is heel goed om te zien dat dat verder gaat. Laten we het zo doen, zoals vorig jaar, zoals jullie het nu doen. Want u kent alle dat boerenspreekwoord. Ons Anna, altijd een goede mens geweest. En een keer naar de kermis en nou daar. Laten we dat maar doen. Laten we feest vieren. Mijn vrouw die heeft opnieuw staan te prussen in de keuken. En die heeft weer 2 potten inmaak afgeleverd. Traditionele cadeau. En er staat op hoofdbottelier 1995, Prins Jan VI, Dreumelse Borekeils met het ondermerk Schuttersliefde. En er staat geen asperges mee op de store, maar er staat een gewone
een koop en een haan. En die zeggen iets en er staat, uit hun mond komt zo'n wolkje. En daar staat op, met een oud hoes en een jong vrouw, er ligt hier wat te plaren. En er staat erbij, de vergunninghouder is op het Reumel Erfasol. Het is een halve liter, het is biestig sterk, maar het is wel 86% alcoholvrij. Zal ik zo jullie geven. Proficiat namens ons allen. En ik hoop dat je een heel mooi trouwfeest mag hebben. En ook het zilveren echtpaar die dat met veel vreugde aanzien. En een ongetrouwde neum die alles mag betalen. Burgemeester of opperdrummer Levergezag, namens ons allen hartelijk dank voor deze plezierige en humoristische toespraak. Zoals jij dat kunt, is er geen tweede. Maar daarom is je ook niet voor niks opperdrummer. Maar ik wil ons broedspaar nog even vragen, ook onze opperdrummel iets te overhandigen, zodat hij nog een aandenken mag hebben dat ons Bart en ons Lieske hier dit jaar broedspaar mogen zien. Mag ik Bart en Lieske vragen dit te overhandigen? Nogmaals, van harte bedankt allemaal. Ook jullie hier op de Meert. En tot zo dadelijk in de Meerthal. Drummel alaaf.
Dames en heren, ik wil toch nog heel even van de gelegenheid gebruik maken om ons muziekkapel te bedanken. Want dat waren we namelijk in alle onrust, zal ik maar zeggen, vergeten. Modersmekjes, van harte bedankt en nog een keer een applausje voor hen. Ja, daar is het nog nee, maar misschien met het nee zal gehuurd. Bij ons op het veld wordt het gisteren verteld, was een team met maar in de buurt. Die hebben wat samen de kastelszaak hebben, ons vader trok flink aan zijn pier. Hier is het weer van het veld, dan de kerk en het geld. Oh, liefde is lang nog niet weer. Ach man, hoe kom ik op af? En werkte wat man zag. Als de koeien loeien en de boeren boren weer is goed. Stier het zonken aan de hemel, de kriebels in op bloed. Schoon aan op klunkes, blik aan op klunkes, hebben aan hier nog hard verpakt. Dat geven boren, boren, brullen, in ons hartstad Brunneland. In Joris vervlogen, het is ongelogen, maar pap hij toch weer eens geliefd. Toen won het besloot en zijn liefde ging uit, een chanste in ons ruimoriek. De mekjes die wachten, toen danste en lachte en toen en wat moeder is vond. Gluk heel lang op runte, in een heel is een sunke, het liefste dat nummer op jou. De moraal van dit verhaal, dat zingt de ganse zaal. Als de koeien loeien en de boeren boren weer is goed. Stier het sunke aan de hemel, de kriebels in op bloed. Schoon aan op lunkes, blik aan op lunkes, hebben
het mees al gehuurd. Bij ons op het veld wordt het gisteren verteld, was een toen met mij.